In 2025 bestaat Roelantia in IJsselstein 100 jaar. Uitbater Rick Rongen, inmiddels de 4e generatie in het bedrijf, had zaterdag vele handjes nodig voor een bijzondere oogst. Ik ben zelf gediplomeerd biersommelier en eigenlijk een beetje met die gedachtegang dacht ik dat het misschien een leuk idee was om voor ons jubileum een eigen jubileumbier te brouwen. Nou ja, kijk, tegenwoordig kan iedereen bier brouwen bijna. Alleen ik dacht we gaan iets leuks doen. We gaan nu nog zelf ingrediënten voor dat bier zelf produceren. En daarom staan we hier nou midden in ons hopveld. En we gaan vandaag de hopoogsten voor dat jubileumbier. En dat doe je eigenlijk met het hele dorp? Nou ja, we hebben gewoon gevraagd van mensen die het is best wel bewerkelijk en het moet allemaal met de hand. Of ja, wij doen het allemaal met de hand. Het kan ook machinaal, maar wij doen het allemaal met de hand. En vele handen maken licht werk. Dus we hebben gewoon gevraagd wie vindt het leuk om een keer hop te plukken. Dat is natuurlijk ook iets wat niet heel vaak gebeurt. En we dachten van dat is leuk om dan gewoon mensen daarvoor uit te nodigen. Het animo om mee te helpen was zeker meer dan een klein hopje in de brouwketel. Waarom help je mee? Zodat ik straks ook lekker een biertje kan proeven. Om de koffie die we wekelijks bij Roelantia drinken terug te verdienen. Helpen voor de familie. Het is familie, dus we helpen graag dan. Doordat ik mee moet. Ook voor de familie, ja. Ja, zodat het bier straks lekker smaakt. Anders had ik boodschappen moeten doen met mijn vrouw. Ik vind dit leuker. En dan wordt er hop geplukt. En dan? Nou ja, we gaan dus de hopbellen gaan we eraf plukken. Wat er normaal dus gebeurt met de hop is dat ze die vermorzelen en dan hoppellets van maken, van die korreltjes. En dan kunnen ze dat het hele jaar door gebruiken. Nou, wij dachten het is misschien leuk om met die verse hop eigenlijk direct te gaan brouwen. Ja, dat kan natuurlijk maar 1 keer in het jaar, want je kan maar 1 moment, eigenlijk zo ongeveer begin september, kun je de hop plukken. En dan, wij dachten dan gaan we meteen met die verse hop gaan we brouwen. En vooral de cascade die we voornamelijk gaan gebruiken, die heeft een hele erg lekkere, frisse citrusgeur. Betekent dat je dan ook bier met een citrussmaakje gaat krijgen? We gaan een beetje een fris, hoppig blond bier maken. Blond eigenlijk is een heel mooie toegankelijke bierstijl. En dan om die persoonlijke touch eraan te geven, hebben we gekozen om daar een verse, frisse, fruitige hop aan te geven. Nou, we gaan hem nou plukken. Dan gaan we hem vacuumeren om te zorgen dat hij zo vers mogelijk blijft. En maandag gaan we naar Brouwerij de Klep in Venlo. Met Roy Mijn hebben we een recept geschreven. En dan gaat hij dus meteen de ketels in. En wij gaan dus voor kiezen om deze hopbellen dus vers zo in de ketel te gooien. En dat wordt jullie jubileumbier? Ja, precies. Kijk, het is eind oktober, begin november is het bier helemaal klaar. Alleen we kiezen er wel voor om pas 1 januari, om ons jubileumjaar feestelijk te openen, gaan we het bier pas serveren.